Ah, goeie. Goeie. Wat ben je onderaan? Ik ben aan het varen. Is het net wat koud om te varen? Ach, gewoon nee. Het vriest net, het snijdt net, het ruimt net. Dus ja, dan kan je nou gewoon varen. En waarom hier is er op uit? Waarom hier is zin om mee te varen? Ik moest deze boot weer hier uit Grauwwaai helpen en ik moest even op gesprek eindjes verderop. Dus ik dacht dat kan ik mooi combineren. Oh, dan moesten ze dit bootje weer ophellen. Ja, nu moet ik weer naar huis te varen. Want is die een eigen bootje? Nee, dit is die van mijn broeken, maar wel mijn motor. Nou, die van mij die het wat kuren, dus die moet makker worden. Maar hoe kwam het dan dat je deze nog ophellen moest? Nou, deze laaien je nog, omdat ik de vorige keer bij het strand maar net genoeg benzine om weer thuis te komen. Dus ja, dan moesten we weer ophellen worden en daarna weer ophellen worden. Dus toen bist een skofkelien weer is op aard? Ja, een week hier in Grauw en toen kwam ik erachter dat mijn benzine op weer. En ik keek in Jild mooi. Dus ja, ik had hem mee bellen van was mij alsjeblieft een ophellen. Dan regel ik wel weer dat de boot wel weer thuis komt, maar dat duurt het dan nou even. En hoe lang wist je nou zo meteen nog onderwijs? Om nou nog thuis te komen, denk ik dat ik een kwartier, 20 minuten nu door. Dus het is ietsjes langer dan mijn auto. Dan zullen we die net langer ophouden. Nee, komt goed. Hoi! Hoi.